Jij hebt een solo-LP gemaakt, die heet Geen Ballade. Je hebt er al het een en ander over verteld in Reur bij Jan Lemfrink. Een van de nummers die op die LP staat, die gaat over de vaderlandse roddelpers. Waarom heb je dat gedaan? Eigenlijk zou je dat dan helemaal moeten vragen. Ja, maar hij vindt het niet leuk, die roddelpers. Gek, hè? Ik vind het mooiste wat er is. Is dat echt zo? Ja, we houden dus gescheiden persconferenties. De ene kant... ik zou geen namen noemen. Of wel? Ja. Het is maar één nummer eigenlijk van die LP. Dat gaat over die roddelpers. Jullie hebben met z'n tweeën een plaatje gemaakt. Als je wint, heb je vrienden. Hoe komt het nou eigenlijk zo dat Henny Vriend ineens met Herman Brood samen gaat? Mag ik het vertellen? Dat moet je ook aan Herman vragen. Nou, ik kwam Henny dus volledig ontredden tegen. Hij was te vreselijk aan toe. Ik heb gezegd, Hen, je moet... Je hebt één kans in 1984. Je moet die doemaars aan de kant gooien en met mij iets doen. En nu zijn we hier samen hier, hè? Ja. Heb je je tandenborstel ook bij je nu, helemaal? Hoe weet je dat? Ik heb iets gehoord over dat je met een koffer vol met spullen, een gitaarkoffer vol ik met spullen... Ik heb je een cadeautje gegeven, inderdaad een tandenborstel, maar dat wist jij toch niet? Nee, dat wist ik niet. Ik vind het helemaal niet leuk om over tanden te praten, trouwens. Hey, heb je verder nog goede voornemens voor het nieuwe jaar? Ja, want het is een vliegende start, hè? Erik? Dat kun je wel stellen. Het gaat over, als je wint, dan heb je vrienden. Heb jij veel vrienden op dit moment, Henny? Ja, gelukkig wel. Denkt hij? Het is all in the mind. Denkt hij dat hij vrienden heeft? Nou, Herman bijvoorbeeld. Ik kan ze niet allemaal opnoemen. Ik heb gelukkig wel een aantal vrienden. En Herman, jij hebt een tijdje in de belangstelling gestaan. En het is wat minder de laatste tijd. Misschien wordt het nu weer heel veel meer. Maar heb jij veel vrienden op dit moment? Ik heb één vriend. Waar je echt op kan rekenen? Nou, dat begint erop te lijken, ja. We wonen zelfs in dezelfde straat. Geweldig. Heren, mag ik u hartelijk danken voor dit onthullende gesprek, ja? En mag ik u verzoeken naar de vloer te gaan voor het voordragen van uw lied Als je wint, dan heb je vrienden. Ze krijgen medewerking overigens, Henny en Herman, van Jean Blauwte. En dat is zo'n beetje de Belgische Tom Mulder. Vooruit ziet niets, hij denkt niet na, hij fietst. Al doen zijn benen pijn, hij moet de snelste zijn. Ze halen nooit meer in, hij denkt verdomd ik win. Nooit meer alleen, nooit meer alleen. Ze komt half naakt voorbij, de jury op een rij. Ze lacht haar tanden bloot, wat zijn haar borsten groot. Haar tranen stromen, want ze is Miss Nederland. Nooit meer alleen, nooit meer alleen. Als je wint, heb je vrienden, rij je dik. Echte vrienden, als je wint. Nooit meer eenzaam, zolang je wint. Ze komen naar je toe, of je nu slaapt of eet, of half aangekleed. Een feest is nooit een feest, als jij niet bent geweest. Nooit meer alleen, nooit meer alleen. Als je wint, heb je vrienden, rij je dik. Echte vrienden, als je wint, nooit meer eenzaam, zolang je wint.
vriend. Als jij wil. Heb je vrienden. Heb je vrienden. Rij je dik. Echte vrienden. Als jij bent. Nooit meer eenzaam. Zolang je wint. Als je wint. Heb je vrienden.